Ons gaan raak paper scissors speel vir die dumpling. Die een wat gaan dit opmaak. Opmaak. So kom. Rock, paper, scissors, shoot. Rock, paper, scissors, shoot. Rock, paper, scissors, shoot. Nog een keer. Rock, paper, scissors, shoot. Rock, paper, scissors, shoot. Laatste keer. Kom, Oké. laatste keer. Ik heb gewin. Oké, fijn. Rock, paper, scissors, shoot. We gaan nu terugkomen. Oké, ons is terug. Nou gaan we weer rock, paper, scissors, shoot. Oké, kom zit neer. Rock, paper, scissors, shoot. Weer nog een keer alsjeblieft. Net 1 keer. Rock, paper, scissors, shoot. Ja, nog een keer. Heeft gezien net Kennen tweede keer. Dit is de laatste keer. Rock, paper, scissors, shoot. Oké, fijn. Zij gaan het opmaken. Maar ik ga het dumpling voor mij is fijn. Pinke. Niet pinke, kijk. Ik ga nu opmaken, dampie. Kan ik maar opmaken? Die dan afval. Kan ik al het af? Maak graag toe. Kom, maak. Oké. Maak. Zij loeg jullie. Kom, maak toe. 2, 3. Ik squeeze het. Ik wil het squeeze. Als het pinke was ook. Hoe squeeze het? Ja. Oké, zij willen pinky en gered en ze gaan krijgen. Oké, Jelle. We gaan terug. Waar? Gaan er staan. Maar je bent ook niet.